Lexie stand-by. Ja. En dan ben ik gewoon, zijn we samen duet. Vind je het leuk in plaats van... tuurlijk. Okay. Dat is goed, dat is goed. Dan ben ik die blinde die aan het boetseren is. Maar ga je daarin zingen? Nee, ik ga hier zingen. Maar ik moet boetseren. Dan ga ik jou hoog boetseren terwijl ik zing. Natalia, moet jij hier staan? Dan gaan wij zingen. En ondertussen gaan we even naar de plaspauze. En dan zijn we zo weer terug. Dus de reclame, we komen zo weer terug met Natalia. We gaan Anastasia natuurlijk nog zoeken. En we kijken natuurlijk of Roger de lucht in gaat na verloop van tijd. Heel spannend. En nu ondertussen gaan wij zingen Hello. En dan is Miguel het geboetseerde beeld. We beginnen met de strofen, hè? We beginnen bij het begin, hè? Ja, bij de coupletten. Ja, is goed hoor. Ja, succes. I've been alone with you inside my mind. And in my dreams I've kissed your lips 1,000 times. I sometimes see you Pass outside my door. Je mag ook klappen op mij hoor. Hello. Is it me you're looking for? Weet ik weet het niet. I can see it in your eyes. I cannot see it. I can see it in your smile. I cannot see it in your smile. I'm blind. You're all I ever wanted, and your arms are open wide. 'Cause you know just what to say. I do. And you know just what to do. Oh yes, I do. And I want to tell you so much. I love you. We gaan nu naar de reclame. We zijn zo terug. Hè? Plaspauze. Tot zo. Da-da-da-da-da.